Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het Sint-Elisabeth Hospitaal heeft gisteren een kort geding tegen het land Curaçao aangespannen. Volgens het ziekenhuis komt Curaçao haar verplichtingen richting het CEOS niet na. Als gevolg hiervan kan de zorg in het ziekenhuis tot aan de geplande verhuizing op 15 november niet worden gegarandeerd. Zo worden bijvoorbeeld geen medische materialen en middelen meer geleverd omdat het CEOS daar geen geld voor heeft. De huidige directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Bob Tra, heeft onlangs een bezoek gebracht in Miami aan Hoensang Ansari, eigenaar van onder meer Enya en Banco di Caribe. Bob Tra deed dat op verzoek van de minister van Financiën van Sint Maarten, Perry Geerlings. Maar op Curaçao was men niet tevreden met het bezoek. Sterker nog, er was zelfs gewaarschuwd dat Tra beter geen contact kon zoeken met Ansari, omdat de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten bezig is met 2 zaken tegen Ansari als eigenaar van Enyo en Banco di Caribe en andere financiële bedrijven. Gisterochtend hebben onbekenden geschoten op een huis aan de Cerro Fortunaweg. Daarbij is flink wat schade aangericht aan het huis zelf, maar ook aan een auto die voor de deur stond. De bewoners hebben direct de politie gebeld die langs is gekomen en ook de technische onderzoeksdienst is aanwezig geweest om sporen te zoeken om uiteindelijk erachter te komen wie er verantwoordelijk is voor deze schietpartij. Het Curaçaose parlement heeft gisteravond een motie aangenomen met 11 stemmen voor en 5 tegen. Met de motie steunt het parlement de uitvoering van het zogenaamde groeiakkoord dat Curaçao heeft getekend met Nederland. Het doel van het akkoord is om de economie van Curaçao verder te laten groeien door het doen van strategische investeringen. Wel eist het parlement dat de regering elk half jaar in het parlement komt vertellen over de voortgang van de groeistrategie. Er is niets mis met de benzine zoals die wordt verkocht op Curaçao. Dat zegt de inspectie van het ministerie van Economische Ontwikkeling in een persbericht. Daarmee reageert de inspectie op berichten op sociale media dat er bij de pompen verschillende types benzine door elkaar worden gemengd, waardoor auto's problemen krijgen met hun motor. De inspectie heeft als gevolg hiervan verschillende tests gedaan en daaruit kwam niets vreemds naar voren. Tijdens de viering van het carnaval 2020 staat Stanley Ignacio, fotograaf van de Extra, speciaal in het zonnetje. Dat heeft het organiserende comité Fundación JAG gisteren bekendgemaakt. Ignacio is al 40 jaar betrokken bij de viering van carnaval en voor een belangrijk deel van de organisatie van de carnavalsgroepen. Ook het Curaçaose Toerismebureau wordt geëerd volgend jaar. Ritzel Godfried namens het Toerismebureau was gisteren aanwezig bij de persconferentie van Fundación JAG. Voor het eerst in de geschiedenis is een ruimtewandeling uitgevoerd door alleen maar vrouwelijke astronauten. De Amerikaanse astronauten Christina Koch en Jessica Meyer hebben vandaag het internationale ruimtestation ISS verlaten. Aan de buitenkant van het zwevende laboratorium hebben ze een kapot onderdeel van een accu vervangen. Dat duurde ongeveer 5 uur. Tijdens de laatste voorbereidingen, terwijl de vrouwen al in de luchtsluis van het ruimtestation zaten en hun pakken controleerden op lekkages, vlogen ze op een hoogte van 421 kilometer en met een snelheid van bijna 28.000 kilometer per uur. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.